Welkom stiermensen, het is de maand van maart. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment of energy. Sorry, oké stiermensen. Het is een maand waar daar is emotie, heel veel emotie. Verdriet en emotie. Heel veel van jullie stier, dat is in een relatie met een waterman of een weeskal. Mensen gaan nou recognizen iets over een waterman en een weeskal. Dus als jullie stiermannen zijn in een relatie, een huwelijk, werk met een waterman of een stiermensen, iets komt uit, oké? Mensen nou recognize dat een steenbokman uit de waarheid niet gesproken. Dus heel veel van jullie stier dat is connected met een steenbok. Deze persoon had de waarheid niet gesproken. Verdriet voor een scorpion en some sort of a new start. Als we bekijken de eerste 2 weken is voor emotional. Het is een zeer emotional 2 weken voor iedereen. Omdat we zitten in the season van de waterman. It is the 5th season, okay? De 3e en de 4e week is vuur. Heel veel van jullie voelen en krijgen in de 2 laatste week van de maand niet zo lekker. Laat het even los, oké? Vanwege dat is de frequentie van de energie. Want de ramseason begint in de 3e week en de 4e week. Some sort of a new start is steenbokman wil. Of jullie stierman, het gaat niet lukken. Er is heel veel emotie surrounding relaties. Als we bekijken in de eerste week, verdriet voor sommige van jullie stiervrouw. Verdriet over heel veel geld. Verdriet en het is zoiets als je hebben heel veel geld kwijtgeraakt. Het heeft mee te maken met vrouwen, oude vrouwen. Misschien is iets met je partner weg, dat soort of ding. Hier zien wij dat sommige van jullie zijn bang over je financiële status in de toekomst. Maar maak hier geen zorgen, het gaat goed komen. Hier zien wij dat sommige van jullie wil some sort of a new start. Maar het is zoiets als je bent bang om de start te maken. En het is een situatie dat je moet gewoon denken wat het is dat je wil en ga daarvoor uit voor het, oké? Mensen nou recognize dat een maag uit de waarheid niet gesproken over heel veel geld. Nou, de geld zit in de eerste huis. De eerste huis is dat sommige van jullie denk over geld. Hoeveel geld je hebt verloren, je financiële zaak, dat soort van ding. Emotional instability zit in met een groep van mensen. En het heeft mee te maken dat als je bent getrouwd met een weeskal, in een relatie met een weeskal. Deze weeskal kunnen iemand op de workfloor, mensen al recognize dat deze persoon creëert some sort of a chaos, oké? En jullie stiermensen nou krijgen inzicht dat als je vrouw een weeskal of een waterman is, there is some sort of a problemen dat een huge behindiging komt voor deze mensen. Als we bekijken de 3e week geen nieuwe start voor een maag. Mensen komen achter iets over de vasthouden van geld van een maag. Mensen nou recognize deze situatie. Wat een maag creëert some sort of a chaotic situatie. Dus wees voorzichtig. Mensen nou recognize wat een steenbokman heeft gedaan. En ik zie dat sommige van jullie dat is connected met een steenbokman. Nou, deze man komt op als een man, je partner. En je gaat nou recognize dat je man, dat is een steenbok, had some sort of a geheimhouding
geheim documentatie, geheim samenwerken met een maag. En dit voor jullie is best wel moeilijk, omdat dit heeft een effect op u en je relatie. En jullie stiermensen hebben zoveel verdriet hier van wat je man heeft je ingebracht. En dat komt uit. In de 4e week de energie van balance. Dus door de situatie voor sommige van jullie thuis dat hebben een steenbok man. There is verdriet, omdat daar is nou some sort of a communicatie dat komt uit over deze steenbok man. Dat heeft een invloed op jullie stiermensen. Dus jullie stiervrouw dat is getrouwd met een steenbok man. Iets gebeurt waar daar is some sort of a imbalance in je wereld en thuis door iets wat je man, some sort of a probleem, dat je man is trek in gekomen. Omdat mensen recognize dat zijn advocaat of iemand have gecreëerd some sort of a illusie. En helpt deze man some sort of a illusie te creëren waar jullie vrouw zijn terechtgekomen in deze illusie. Dus je creëert een soort of a balance thuis. Je wil some sort of a balance. Omdat de situatie voor u en je man is a sort of a out of balance. En er is heel veel emotie thuis. Oké, emotie over relatie. Emotie over wat is gebeurd. Daar is gesprek dat komt boven water. En je bent zoiets als, ja, waarom heb je dit gedaan? Waarom heb je mij hierin getrokken? Weet je, dat soort van situatie. Dus heel veel van jullie getrouwde vrouw of je woont samen heel lang met iemand. Je merkt nou dat, ja, deze persoon heeft door zijn actie, heb jou nou in een positie gezeten. Dat is niet lekker voor jullie stiervrouw. Dus jullie stiervrouw nou recognize dat er was heel veel problemen surrounding geld. Waar nou is boven water gekomen en u probeert some sort of a balance hierin te brengen. Verdriet over heel veel geld. Heel veel geld, oké. Zoveel verdriet waar heel veel van jullie in deze maand staan achter om te bekijken. En zit om na te denken over hoe je kan een situatie veel beter gaan creëren in je wereld, oké. Dus hier we zien dat een weeskal, en dit is een situatie waar sommige van jullie hebben some sort of a issue. Omdat some sort of a data come out, dat heeft iets mee te maken met je man. Heel veel van jullie is u en je man, some sort of informatie. En dus creëer heel veel emotie voor jullie thuis, oké? Ik ken een situatie waar sommige van jullie komen achter some sort of affair dat je man had. Dat komt uit, oké? Dan zien wij de 9 van Bochel in de huis van een groep van mensen. Dat is in de huis van de waterman. En het is een situatie waar sommige van jullie en je man is nou in financieel problemen. Ik ken met andere mensen. Of financieel problemen met je zaak. Of financieel problemen waar een corporation komt achter wat je man heeft gedaan. Dus ja, het hoeft niet mannen alleen en vrouwen alleen. Het is allebei dat jullie komen in this soort of strijd met jezelf, met je partner, over heel veel geld. Een corporation nou krijgt zoveel inzicht over een situatie. Heel veel inzicht. Een corporation is nou van op de hoogte
over juli. En dat is terechtgekomen in een probleem waar je man, dat is een STIER Maart of Steenbok, heeft gecreëerd. De geheim, er is heel veel geheim in de dagelijkse leven. Dus als je kijkt in de 6 huis, er is heel veel geheim dat komt nou boven water. Ik ken over geld, ik ken over communicatie van iemand. Dat mensen nou recognize dat deze communicatie was niet gebaseerd op feiten. En er is zoveel emotie hier around. Sommige van jullie, ik weet niet als dit is je boss, je supervisor, maar deze persoon heeft verdriet. Deze persoon is verdrietig omdat deze persoon recognize dat iets wat hij of zij heeft gedaan in het verleden is nou teruggekomen en een corporation is nou van op de hoogte. En dit creëert heel veel emotie in de family of in een connectie, een relatie, een vriendschap. There's heel veel emotie. And there is some sort of a network that je man of je vader of je broer, dat is een steenbok had gecreëerd. Het is nou afgelopen met dat situatie. Dat is daar. Dus in de zelf is over jullie ding over je financial status. In de huis van geld, some sort of a network, some sort of a samenwerking komt tot een einde. In de huis van buitenaf, sommige van jullie gaat nou achterkomen hoe je man verdient. Hoe je man's rijkdom is bijgekomen. In je huis, er is problematische situatie voor heel veel couples. Heel veel problemen. Omdat die problemen van jullie mannen hebben invloed op jullie. In de huizen van vrienden, ik zie dat sommige van jullie krijgen steunen van vrienden. In het dagelijkse leven, jullie komen achter heel veel dingen over situatie dat je was niet van op de hoogte. Situatie komt op je bord te staan. Dat soort van situatie. In de huis van huwelijks, mensen dat is getrouwd met een STIER Maart of Steenbok. Daar is some sort of a problematic situatie met u en je man. En daar is heel veel emotie dat lag thuis. Oké. Dan zien wij some sort of a kwestie van een problematic situatie waar jullie moeten echt focussen en proberen some sort of a oplossing te vinden. Het is een maand waar heel veel van jullie stier is geraakt door iets dat creëert heel veel emotional turmoil, inner emotional turmoil voor jullie. Dus een corporation gaat nou echt achterkomen. Iets dat was aan de gang en hoe heel veel mensen uit some sort of a new start krijgen, die gaat dik klappen. Dus vrouwen in deze maand, je komt echt zwaar in de problemen waar het is van iemand anders problemen worden jouw problemen. Oké, dus zoals jullie komen terecht in een situatie waar een andere persoon problemen wordt je problemen. Oké, wees voorzichtig in deze maand en denk over wat voor nieuw stad, wat voor nieuw toekomst wil je, welke richting wil je in, wat wil je veranderen in je leven. Het is een maand daarvoor. Ik wens jullie een fijne maand. Namaste, tot volgende keer.